Dit is HHCTV, mede mogelijk gemaakt door Rent & Go Huurwagens en Studio 28 Videoproducties. Gert-Jan Karsten, tevreden trainer of niet? Ja, als je 1-0 wint in onze stand, ja zeker, tuurlijk, uiteraard. Ja, was Barendrecht een moeilijke tegenstander voor jullie vandaag? Ja, vond ik wel. Het begon heel makkelijk te voetballen. Je ziet dat daar geen druk meer op staat, vrij uit. Jongman, een goede speler, nummer 8, speelbepaler. Maar ik denk dat wij vandaag fantastisch stonden. Goede organisatie, schitterende achterhoede gezien met een heel goed centrum. Hè, toch een vreemd centrum. Maar die jongens hebben dat fantastisch ingevuld. Ik denk dat wij qua kansen voor de rust eigenlijk misschien al wel op 2-0 hadden kunnen staan. Hè, hun waren voetbaltechnisch wel bovenliggend, maar creëerden niet veel. Komt ook omdat ze echt met de spits in de bal spelen. Dus ja, voor het doel weinig dreiging van hun, veel balbezit. En aan de andere kant het doelpunt, een schot van Rob wat Jongman van de lijn kopt. Een schot van Mark in de korte hoek, wat in mijn ogen een goal mag zijn. Sargon 3-2, dat hij naar links veldje was buitenspel, maar rechts Rob niet. Ja, ik denk al met al dat het goed stond. En ik denk dat we na de rust het gevecht zijn aangegaan. Hun zijn gaan pompen of verzuipen op een gegeven moment met veel mensen voorop. Ja, en dan in de break zie ik toch ook wel weer mogelijkheden. Danes pakt de beslissende redding voor ons overwinning. Ja, en dan is het des te mooier dat iedereen op zijn of haar manier de bijdrage heeft geleverd. En ik moet zeggen, dit voelt wel heel goed als je ziet hoeveel energie we als club deze week in die ploeg gestoken hebben. Met extra gesprekken, met een paar jongens wezen eten om de groep op één lijn te krijgen. In de zin van, wat gaan we doen? Hoe gaan we het aanpakken? We staan er niet goed voor, maar we zijn ook nog niet verslagen. En als je dan 3 keer hard trainen en alle energie die je erin hebt zitten, ook vanochtend nog met jongens in de app. Als je dan dit met elkaar op de mat legt, dan natuurlijk ben je dan tevreden. En ik denk dat je ook de spanning voelde. Tot aan de goal was het heel stil, daarna werd het iets beter. Ja, en ik hoop dat dit de burger weer moed geeft. Ik hoor dat je het een verdiende overwinning vindt. Ja, als ik naar HC kijk, hun hadden meer de bal, maar daar kozen wij voor. Want je weet dat hun met gevaarlijke snelle jongens werken, met diepgaande middenvelders. Als ik naar HC kijk en wat wij van plan waren, was de verdiende overwinning. Ik vind dat we aanvallend nog van de 5-6 mogelijkheden die we gehad hebben, 1 of 2 beter uit hadden kunnen spelen. Dan wordt het wat rustiger achterop. Maar ik moet wel zeggen, ik vond Barendrecht wel een fantastisch leuke ploeg om te zien. En dat wisten we eigenlijk vooraf al en dat is vandaag bevestigd. Mijn vader die zei vroeger, dat is een aardig ploegje. En als die dat zei, nou, dan was het echt een hele goede ploeg en ik vond dit een aardig ploegje. En heb je nu, hoe zit nu jouw beeld eruit voor de komende week? Nou, dat de jongens maandag tweede paasdag hebben en dat de trainer naar VVSB en HFC gaat kijken. We gaan ons maximaal voorbereiden weer op HFC Haarlem. Dat wordt weer een slag. We hebben uit 1-0 verloren. Het is een hele goede ploeg. Meer punten dan ons ook. Opoku achterin, voorin wat dreigende buitenspelers. Tameres op middenveld achter de spits. Ja, het is gewoon een hele professionele, complete ploeg. Dat wordt gewoon weer een zware vertoning. Maar we gaan eerst even tot rust komen. Want ik moet zeggen, ik heb zelden zoveel energie in elftal moeten steken als deze week. En positiever eigenlijk, omdat je wint. Ja, dan is er ook de voldoening. Morgen is even een dagje rust. Vanaf maandag gaat de focus er weer volop. HHCTV is mede mogelijk gemaakt door Rent & Go Huurwagens en Studio 28 Videoproducties.